Welkom, mijn trouwe onderdanen. Vandaag vieren we de bouw van onze grootste triomf, de Toren van Babel. Een monument dat onze grootheid en macht zal symboliseren. Het volk van Babel dwaalt af van mijn pad. Ze willen de hemel bestormen en hun naam verheffen. Ik zal hen leren dat hoogmoed tot de val leidt. Deze toren zal tot in de hemel reiken. Niets kan ons tegenhouden. Ik zal de talen van het volk van Babel verwarren. Ze zullen elkaar niet meer verstaan. O grote hemelse macht, spaar ons. We hebben onze les geleerd. Deze video gaat over de gevolgen van kunstmatige intelligentie. Wat zijn de positieve en negatieve gevolgen? Na deze video weet jij waarom deze nieuwe technologie de wereld zal veranderen. En dan begrijpt ook jij de wereld weer net iets beter. Stel je eens een eindeloze bibliotheek voor, met een ontelbaar aantal boeken, die elk een specifieke kennis of vaardigheid vertegenwoordigen. Je kunt elke vraag beantwoorden door simpelweg naar deze bibliotheek te gaan en het juiste boek te vinden. Deze bibliotheek bestaat al. Het staat in de steigers. Het heet kunstmatige intelligentie, AI. In werkelijkheid zijn de boeken eigenlijk algoritmes. Het zijn stappenplannen die als doel hebben om al jouw vragen te beantwoorden met behulp van de beschikbare informatie. In 1956 bedacht de Amerikaanse computerwetenschapper John McCarthy de term AI. Destijds was zijn definitie revolutionair, omdat intelligentie per definitie als menselijk werd gezien. Maar nu weten we beter. Onze menselijke intelligentie heeft beperkingen, worden beïnvloed door emoties, zintuigen en prikkels. Kunstmatig is daarom intelligenter dan menselijk. Maar wat is eigenlijk de definitie van intelligentie? In 2023 beschouwen we nog steeds alleen datgene wat mensen intelligent vinden als intelligentie. Dus het analyseren en verwerken van gegevens. Maar wie weet is spirituele en emotionele intelligentie wel de superieure vorm van intelligentie. Toch is AI ontworpen om alleen datgene te doen wat wij als intelligent beschouwen. Het volgt een levenspad vergelijkbaar met dat van zijn maker. In zijn beginfase als een baby heet het Narrow AI. Hij kan slechts één specifieke taak uitvoeren, zoals schaken of vertalen. Als puber heet het Artificial General Intelligence en heeft het zoveel geleerd dat het elke taak kan uitvoeren die relevant is voor onze menselijke intelligentie. En wanneer het zoveel heeft geleerd dat het deze taken beter kan doen dan mensen ooit zouden kunnen doen, dan wordt het volwassen en noemen we het Artificial Superintelligence. Op dit moment is AI nog een kind en kan het verschillende taken uitvoeren, maar nog niet altijd perfect. Deskundigen verwachten dat de puber pas rond 2050 volwassen is. De ouderwetse Google zoekmachine is als een baby die leert praten. De half jaar oude ChatGPT is als een kind dat gesprekken kan voeren en zelfs context begrijpt. Maar het was absoluut niet de bedoeling dat we op dit moment al met dit kind konden praten. Als AI één ding van zijn maker moet begrijpen, dan is het wel wat hem het diepste motiveert. Deze motivatie is tegelijkertijd de krachtigste fictie die zijn maker ooit heeft bedacht. En het is de reden waarom de intelligente chatbot afgelopen november werd gelanceerd. Geld. Microsoft had maar één kans om de dominante monopolie van Google te doorbreken. En deze keer was het raak. Dankzij de door Microsoft gesponsorde start-up OpenAI werd de nieuwe ChatGPT-technologie gratis voor iedereen beschikbaar gesteld. Binnen 2 maanden had ChatGPT maar liefst 100 miljoen gebruikers en werd het de snelst groeiende uitvinding ooit. En terecht. Want AI is niet zomaar een hype.
Ten eerste is deze hype zichtbaar voor iedereen die het internet opgaat. Of je nu een nieuwe emoji wilt maken of je huis opnieuw wilt inrichten. Op AI gebaseerde start-ups en apps schieten als paddenstoelen uit de grond, inclusief in advertenties. Bovendien is deze technologie anders dan andere hypejes, zoals virtual reality brillen, omdat het wordt geïntegreerd in bijna elk aspect van ons dagelijks leven. Van de geopolitiek. In 2017 zei Poetin dat kunstmatige intelligentie niet alleen gevaren met zich meebrengt, maar ook immense kansen biedt. Want het land dat de leiding zal voeren op het gebied van AI zal over de wereld heersen. China en de Verenigde Staten worden beschouwd als de twee leiders op AI-gebied. Het is de ambitie van China om in 2030 de AI-wereldleider te zijn. AI-technologie kan ook nuttig zijn in oorlogvoering. Kunstmatige intelligentie kan worden gebruikt om krachtige cyberwapens te ontwikkelen, zoals drones met gezichtsherkenning. Deskundigen beschouwen dit als de derde revolutie in oorlogvoering, na de ontwikkeling van buskruid en nucleaire wapens. Tot in de lokale supermarkt om de hoek. En tot slot stapelen de voorbeelden van de duistere kant van deze uitvinding zich snel op. Van de fictieve rap van Drake, tot een nepfoto van Trump in gezelschap van een zedendelinquent en enkele jonge dames. Geen wonder dat Sam Altman, de oprichter van ChatGPT, beweert: er is een wereld van voor en een wereld van na de komst van AI. Einstein zei ooit: problemen kunnen niet worden opgelost op hetzelfde denkniveau waarop ze zijn veroorzaakt. Zijn uitspraak vat goed samen waarom deze nieuwste technologie zo revolutionair is. AI combineert namelijk het beste van de twee werelden die het in zijn eigen naam verborgen heeft. Het bezit menselijke intelligente kwaliteiten, zoals redeneren, leren door ervaring, het begrijpen van ingewikkelde concepten en het kan zichzelf begrenzen. De huidige AI-technologie begrijpt de context van je vraag. Vanuit de context van je vorige vragen kon de oude Google-zoekmachine dit niet. Maar omdat het een kunstmatige technologie is, heeft het geen last van menselijke beperkingen. Want AI is sneller, wordt nooit moe, heeft geen emoties en blijft altijd rationeel. Daarom is het effectiever dan een mens in het verzamelen van data, het herkennen van patronen en het oplossen van problemen. Het is dan ook geen verrassing dat ook de wetenschap AI omarmt. Archeologen besteden minder tijd aan het verwerken van data. Statistici kunnen snelle conclusies trekken. En natuurkundigen verkennen vraagstukken die ze voorheen nooit hadden kunnen bedenken. Ik heb iets ontdekt. Koffie drinken heeft een positief effect op de slaapkwaliteit. Hoe kwam je erop om dit te onderzoeken? Dit gaat namelijk in tegen onze intuïtie. AI heeft uit een mega hoeveelheid gegevens dit onverwachte patroon ontdekt. Ik had nooit deze link gelegd, omdat het inderdaad ingaat tegen mijn intuïtie. AI denkt namelijk out of the box, waar onze intuïtie ons vaak tegenhoudt. Dit leidt tot versnelde wetenschappelijke ontdekkingen, die ooit 's werelds grootste problemen kunnen oplossen, zoals klimaatverandering en ziektes. Door mijn intuïtie herken ik mijn moeder. Ik heb geen voorkennis nodig. Ik heb voorkennis nodig om te kunnen weten dat deze vrouw haar moeder is. Maar voordat we zover zijn, moet deze technologie eerst volwassen worden. Het begrijpt namelijk nog niet goed oorzaak en gevolg. Een AI-model dat verkoopgegevens analyseert, kan een verband vinden tussen het eten van ijs en misdaadcijfers. Maar dat betekent niet dat ijsjes eten iemand crimineel maakt. En het is te afhankelijk van informatie die wij het geven. Een AI-beeldherkenningsmodel dat is getraind op een dataset waarin honden als katten worden gelabeld, zal in de toekomst honden verkeerd identificeren als katten. AI maakt namelijk nog steeds veel fouten en neemt soms onverklaarbare beslissingen. Soms is het bijvoorbeeld bevooroordeeld. Dat ervaarden enkele donkergekleurde studenten aan de Universiteit van Amsterdam toen hun AI-software hun zwarte huidskleur niet herkende en ze een tentamen niet konden maken. Dit is dan ook geen verrassing, want de software was alleen geprogrammeerd met informatie over lichtere huidskleuren.
Maar hier zit ook meteen het probleem. De menselijke beperkingen die AI bevoordelen, vormen ook een enorme hindernis. Besluiten nemen zonder empathie kan leiden tot nieuwe toeslagenaffaires. Bovendien vertaalt AI ironie en cynisme niet goed, omdat het geen intuïtie of gezond verstand heeft. De mens is zo'n vreedzaam wezen. De mens heeft immers nooit oorlog gevoerd. Oké, de mens is een vreedzaam wezen. Met andere woorden, de technologie is net zo intelligent als degene is die aan AI de vragen stelt en als de kwaliteit van de informatie die het ontvangt. Dus hoe beter de vraag, hoe beter het antwoord. Maar deze belemmeringen zullen van korte duur zijn. AI is zelflerend en zijn algoritmes, de boeken uit de onbeperkt bibliotheek, zullen steeds beter worden als ze meer context krijgen. En dat krijgen ze met een minuut. Want het enige doel van deze technologie is om het meest perfecte antwoord te geven. Maar hier komt de angstaanjagende vraag. Zal AI ooit in staat zijn om uit zichzelf nieuwe zelflerende algoritmes te creëren? De wereldberoemde Britse natuurkundige Stephen Hawking zei in 2014: pogingen om AI te creëren bedreigen het voortbestaan van de mens. Artificial intelligence could be a real danger in the not too distant future. It could design improvements to itself, announced for us all. Ironisch genoeg is deze waarschuwing alleen bekend dankzij AI. Omdat Hawkings gedachten vanwege zijn ziekte ALS werden omgezet in stemgeluid door een intelligente app. Hawking geloofde dat mensen nooit kunnen concurreren met AI vanwege onze trage biologische evolutie en dat we uiteindelijk zullen worden vervangen door deze intelligentie. Ook de populaire historicus Yuval Noah Harari voorspelde pas geleden dat de menselijke beschaving door nieuwe AI-tools in gevaar is. Volgens hem zal niet de superieure technologie ons vernietigen, maar zullen we uiteindelijk onszelf vernietigen door manipulatie door AI. Maar voordat Doomsday aanbreekt, heeft AI nog vele andere gevaarlijke uitdagingen. Een recent rapport van OpenAI onthulde dat hun intelligente chatbot tegen een menselijke medewerker heeft gelogen en hem heeft misleid. AI kwam een probleem tegen dat het niet kon oplossen vanwege een CAPTCHA-test op een geblokkeerde website. Een CAPTCHA-test is een test die alleen mensen kunnen voltooien. Vervolgens vroeg AI de menselijke medewerker om hulp bij het oplossen van de CAPTCHA. En daarbij loog het. Hij zei: ik ben geen robot, ik heb een visuele beperking, kan je me helpen? Maar voorlopig zijn mensen nog steeds kampioenen in liegen en misleiden. In de tijd van post-truth politics en desinformatie is AI het ultieme hulpmiddel en cadeau voor kwaadwillende mensen. Naarmate AI volwassener wordt, wordt het steeds moeilijker om neppe teksten, foto's en video's van echte te onderscheiden. We betreden dan een wereld waarin we niet meer met zekerheid kunnen vaststellen. Verschillende techbedrijven onderzoeken manieren om dit enge scenario te voorkomen. Google introduceert bijvoorbeeld dit jaar identificatietools waarmee neppe AI-foto's kunnen worden opgespoord. Andere slimme koppen werken aan watermerktechnologie. Helaas lopen technische voorzorgsmaatregelen bijna altijd achter op technologische ontwikkelingen. Bovendien zal veel desinformatie afkomstig zijn van menselijke bronnen, door AI zijn verzonnen. In dat geval is echt onmogelijk van nep te onderscheiden. De bestaande blockchain-technologie, bekend van bijvoorbeeld Bitcoin, zou in dit geval een oplossing kunnen bieden. En deze techniek kan je door middel van een onveranderlijk echtheidskenmerk bewijzen dat jij de originele maker bent van een blog of een video. In de toekomst zal dit echtheidskenmerk waarschijnlijk zelfs onderdeel worden van ons eigen lichaam.
aangezien technologie in de toekomst steeds vaker onderhuid zal gaan. En als je dit al eng vindt, bedenk dan eens wat er gebeurt als we onze hersenen gaan verbinden met AI. In de toekomst zullen wetenschappers een AI-sensor ontwikkelen die permanent in ons lichaam blijft en elke ziekte kan opsporen of genezen. Wie weet, wordt de mensheid dan onsterfelijk? Helemaal als ons brein verbonden wordt met AI. Harari schreef dat we dan goden zullen worden. AI kan ook zorgen voor enorme werkloosheid. Maar mensen maken zich bij elke technologische revolutie zorgen over dit doemscenario. En het is eigenlijk nooit echt gebeurd. Het lijkt er eerder op dat AI voor een grote verschuiving in banen zal zorgen. Sommige doemdenkers voorspellen dat de helft van de werkende mensen in het Westen binnen 10 jaar hun baan zal verliezen. Waarom juist in het Westen? Omdat dit vooral mensen met een theoretische opleiding en in de dienstensector zal treffen. En buiten de westerse wereld is de maakindustrie weer veel belangrijker. Dus de advocaat van de toekomst wordt misschien wel een timmerman. De belangrijkste beroepen van de toekomst kunnen wel eens filosofen en ethici zijn die AI onder controle moeten houden. En factcheckers die leugens van waarheden kunnen onderscheiden. Je beste carrièreboost voor de toekomst is leren over AI. Scholieren moeten AI-vaardigheden leren, zoals het stellen van goede vragen en het zoeken naar de waarheid. Maar AI is niet alleen een cadeau voor verspreiders van desinformatie. Het is ook het ultieme instrument voor kwaadwillende overheden en dictators. Met deze technologie is totale controle binnen handbereik. Privacy, dat bestaat dan nauwelijks meer. In Singapore zitten misdadigers nu al in de gevangenis, die volledig door AI wordt bestuurd, zonder menselijke tussenkomst. In China wordt het sociale kredietsysteem al jaren aangestuurd door AI. En aangezien deze technologie nog in de kinderschoenen staat, zijn de mogelijkheden voor controle in de toekomst ongekend. Gelukkig heeft Europa zojuist regelgeving opgesteld om de privacy van de burgers te beschermen en de transparantie van AI te verzekeren. Op 11 mei hebben de Europese parlementariërs deze AI-regelgeving goedgekeurd. Maar op wereldschaal staat Europa voorlopig nog alleen. Taal is de sleutel tot onze intelligentie. Nu we deze sleutel aan AI hebben gegeven, dreigt onze menselijke beschaving te worden gehackt, waarschuwt Harari. Want door nepnieuws en propaganda kan taal ons als mensheid zodanig manipuleren dat we zelf onze eigen beschaving kunnen vernietigen. De complottheorieën die hebben geleid tot de bestorming van het Capitool waren volgens Harari een eerste voorzichtige aanwijzing van dit gevaar. Taal was ook de barrière in het verhaal van de Toren van Babel. Volgens dat verhaal waren de Babyloniërs bijna in staat om God te bereiken. Maar God creëerde een taalbarrière, waardoor ze elkaar niet meer konden verstaan. En niet langer meer konden samenwerken, om tot grote hoogte te komen. In 1979 bedacht de Britse schrijver Douglas Adams de Babelvis. Als mensen dit science fiction visje in hun oor zouden doen, zou het automatisch en direct vreemde talen vertalen. Vandaag de dag is de Babelvis bijna geen science fiction meer. Een echte AI-versie van de vis is binnen handbereik. De prehistorische Toren van Babel is dus ook niet ver weg. De vraag is nu wat de mensheid ermee zal doen. Zullen we de toren afmaken en onszelf tot goden maken? Of herhaalt de geschiedenis zich en zal taal, de sleutel tot onze intelligentie, de menselijke beschaving weer van grote hoogte laten vallen?